groot feest was het zaterdag bij de Molukse gemeenschap. Zij vierden dat ze 70 jaar in Venray zijn. En voor de 96-jarige Corrie de Freitas Kiriwenno werd het helemaal een moment om nooit te vergeten. Ik beschouw het als een enorme eer om u namens de koning op deze feestelijke viering van 70 jaar het Lijk van Molukkers in Nederland u te mogen verblijden dat u bij koninklijk besluit van 27 september 2022 bent benoemd tot lid in de Orde van Oranje-Nassau. En ik vind het een eer om de daarbij behorende versierselen bij u op te spelden, als u dat goed vindt. Het betekent heel veel voor onze Molukse gemeenschap. Als ik aan Ome Corrie denk, dan moet ik toch denken, ze was toch vanaf 1962 betrokken bij de eerste protestantse school in Venray. Zat ze namelijk in het bestuur. En daarna heeft ze ook jaren voor de Schonderschool gewerkt. Ze is ook jaren lid geweest van de kerk. Kortom, als er iets te maken heeft met geloof, dan is Oma Cor er altijd bij. De festiviteiten startten met een korte optocht waarbij ook gouverneur Roemer was uitgenodigd. Voor ons is het denk ik heel erg bijzonder, want we gedenken natuurlijk dat we hier in Venray 70 jaar zijn. En dan proberen we natuurlijk een aantal aspecten mee te nemen, zoals de eerste generatie, onze ouders. En we proberen daar ook stil te blijven staan, maar we willen ook een blik werpen naar de toekomst. Ja, je zegt dat je ouders, er zit ook wat emotie bij deze dag. Ja, zonder meer. Want het is natuurlijk wel zo, 70 jaar geleden zijn ze hier gekomen onder natuurlijk niet zo'n fijne omstandigheden. Ze hebben hier een compleet nieuw leven moeten opbouwen zonder hulp. En daarnaast ook nog teleurgesteld en met heel veel zaken die toch moeilijk zijn om een nieuw bestaan op te zetten hier in Nederland. Ja, het is natuurlijk als je terugkijkt, dan krijg je daar toch wel een gevoel van schaamte. Mensen die in de oorlog eigenlijk voor Nederland gevochten hebben, de KNIL-militairen, vervolgens naar Nederland teruggehaald. Hier werden ze meteen eigenlijk ontslagen van militaire dienst. En ze kwamen eigenlijk in kampen terecht en van enige belofte van terugkeer is nooit sprake gekomen. Ja, als je dat echt hoort, er zijn tegenwoordig ook series over gemaakt, echt hele mooie series, 70 jaar op weg naar huis. Ja, als je die serie ziet, dan denk je ook van, oh jee, wat is er toch allemaal gebeurd en wat is, hoe moet je er eigenlijk in staan? En dan krijg ik wel een gevoel van schaamte. Als je zelfs naar de Molukkers kijkt, we zijn goed geïntegreerd. Nou, absoluut. Het is een hele mooie manier van, als je ziet dat ze volledig geïntegreerd zijn. Aan de andere kant echt hun eigen identiteit volledig hebben vastgehouden, hun cultuur hebben vastgehouden. Dat zag je straks ook bij het begin. Ja, dat is iets waar je echt trots op mag zijn. Er zijn niet zoveel Molukkers in Venray, maar we kunnen wel stellen dat we met z'n allen hier heel goed geïntegreerd zijn. En dat hebben we vooral hier gedaan met de Venrayse bewoners, met wederzijds respect naar elkaar. Ja, ik heb het al tijdens mijn speech gezegd van wat houdt dan hen eigenlijk op de been. Dan moet je zeggen dat dan het geloof toch het fundament is van hun bestaan. Daar putten ze hoop, troost, kracht uit. En dat is voor onze ouders is dat heel erg belangrijk. En na de officiële handelingen ging het feest nog even door. Bij Molukse feesten hoort gewoon muziek bij, lekker eten bij en gezelligheid. Naast de benefietdag werd vorige week ook een speciale tentoonstelling in het Venrays Museum geopend. Het is zo belangrijk dat je je geschiedenis kent en ook de geschiedenis van deze gemeenschap kent. Dus als mensen nog niet zijn gaan kijken, ga het vooral echt doen. De tentoonstelling is tot en met 3 november te bezoeken.